Hallo, ehm, vandaag wil ik hebben over onze wereldbeelden. Wat is dat eigenlijk? Ehm, en hoe ziet dat eruit in ons dagelijks leven? Ehm, ik geef een voorbeeld en dat is van tegenwoordig, dat nieuw, deze dagen. Het is Ramadan voor moslims en dit betekent dat we vasten van voordat de zon opkomt tot de zonsondergang. En dus dat is een heel maand lang een ritueel daar we mee doen. En soms in die omgeving zijn er mensen die helemaal niet weten wat Ramadan is. Of ze weten dat het is dat je moet vasten, je mag niet eten en drinken. Uh, uh, en je hebt heel veel verplichtingen, maar het is heel moeilijk, het is heel lastig. Dus ik heb deze week heb ik een heel interessante ding meegemaakt. Een van mijn collega's, die is een heel goede collega. Ik zeg niet goed dat het slecht bedoeld is. Hij is heel goed en hij is heel empathisch. En ze gingen allemaal lunchen. En ik zei nou, ik ben blij dat ik hoef niet te lunchen, want nu heb ik alle tijd voor mijn werk te doen. Want nu is Ramadan en ik ben met Ramadan. En hij zei, oh jeetje, ik vind het zo vervelend voor jou, dat je moet dit doen. En dat had ineens in mij iets getriggerd. En in mij iets geraakt, of een soort van inzicht gegeven, joh, dat hij eigenlijk helemaal niet begrijpt dat het voor mij helemaal niet lastig is. En zeker in deze coronaperiode, dat we alle dingen vanuit huis doen, hele opleidingen en alles. Dus ik hoef nergens te gaan. Dus het was voor hem, het is lastig dat hij niet kan vasten. Dus mijn hele dag zonder iets eten, iets te drinken, dat kan hij niet doorzetten. En dat is zijn grens. En dat kan ik wel begrijpen. Uh, maar het is lastig voor hem om te begrijpen dat ik dit doe. Dat snap ik ook. En, daarom is het geen probleem, want hij mag vinden wat hij vindt en ik mag ook begrijpen waar hij zit. Dus alleen dan zeg ik dat het toch weer minder nieuwsgierigheid is en meer oordelen. Dus je vindt het vervelend, maar je kunt best wel vragen van een andere persoon wat hij zelf vindt hiervan. En dan kan je best wel benieuwd zijn. Want uh, soms, soms hebben we zo'n oordelen en dat zijn helemaal niet erg, want we hebben allemaal overal oordelen en vooroordelen. Maar dat hebben we niet door. En totdat er deze moment komt dat ineens iets bij jou oproept. En dan zie je dat er iets van jou opkomt. En ik heb zelf ook heel vaak meegemaakt dat ik ook bepaalde oordeel heb tegenover andere mensen. En dan is dat ook een beetje eye-opener voor mij als ik met andere mensen praat en ik erachter kom waar ze vandaan komen, wat ze echt meemaken. Dus qua Ramadan, ik kan één ding zeggen. Vanaf kinds af aan ben ik zo opgegroeid. Zeg maar in een gezin waar ouders ook meededen aan Ramadan. En als kind vond ik het heel stoer om mee te doen. En ja, natuurlijk, ik krijg ook waardering van de omgeving. En, dus dat was een gedrag die had ik zo geleerd. En die religie die had ik zo geleerd, zeg maar, in mijn systeem. En dus dit geeft me gewoon geruststelling van binnen. Terwijl nu weet ik dat er veel verschillende religieën zijn. En elke religie is goed op eigen plek. En alle rituelen zijn ook op zich heel goed bedoeld. Uh, Toen ik in Pakistan woonde, deed ik heel regelmatig mee. Ja, zeker.
niet altijd. Hè. Ik was bevallen, toen heb ik niet meer gedaan. Later weer, toen ik mijn kind borstvoeding gaf, had ik niet meer gedaan. En later, toen ik naar Nederland kwam, had ik een keer tijdens Ramadan zo'n draaiduizeligheid gekregen. Toen heb ik niet meer gedaan. En jarenlang niet meer gedaan. En nu, bij coronatijd, dit is nu het tweede jaar dat ik mezelf beter voel. Dus hiervoor had ik wel meegedaan, maar alleen maar in het weekend, op die dagen dat ik niet werk. Dus dat is ook heel belangrijk. Dus ik weet het wel dat wat mijn verantwoordelijkheid is. En als het ten koste gaat van iets anders, en dan kan ik ook altijd prioriteit stellen. En dus deze flexibiliteit is er ook. Dus het is ook heel belangrijk om te weten waar andere mensen eigenlijk zitten. En is dit ook altijd alleen maar moeten en verplichten, of is het ook van harte? Dus het is ook iets dat van harte gaat. En je kan niet niemand dwingen om te vasten, want het is een soort van belofte van jezelf met jezelf. Want als het van God is, dan God zie je en niemand anders. Dus het is eigenlijk een belofte van jezelf, met jezelf, en die hou je vol. En als je dat niet kan volhouden door lichamelijke redenen, of door psychische klachten, of door andere problemen, doordat je moet werken, dan doe je dat niet. En God weet het allemaal. Dus ja, ik hoop dat er meer begrip komt van wederzijds. Dat de moslims Ramadan meedoen. En dat vinden ze heel belangrijk. En anderen, ook moslims, ook snappen dat anderen hier misschien een andere mening mee hebben, misschien vervelend vinden. En dat mogen ze ook vinden. Maar we kunnen ook samenwerken, samen weer verder gaan, zolang dat we niet elkaar in problemen brengen. Is goed, blijf gezond en peace. Bye.